Meneer Paul Somoharjo, voorzitter van de partij Luhur. Welkom, meneer Somoharjo. We zien wat ontwikkelingen binnen de partij Luhur. Afgelopen week is er ook een persconferentie geweest, heb ik begrepen. Mensen komen terug naar de partij Luhur. Hoe moeten we daar naar kijken? Het was geen persconferentie. Het was een uitnodiging. Want dagelijks kreeg ik dan mensen op de vloer die graag wil terugkomen, wil inzetten. U weet wel dus dat de partij NDP alles gedaan heeft om PL echt kapot te slaan, verdeeldheid te brengen. Die partij heeft dan de zogenaamde nieuwe partij HVB alles gegeven om PL uit elkaar te slaan. Het is bijna gelukt. U weet wel, ze hadden 7000 zoveel. Dat wil zeggen, ze hebben gescoord. Dat ze stem hebben gehaald, maar ze hebben geen zetels gehad. En wij ook niet. En door bijzondere omstandigheden, door die samenwerking met ABOP, die lijstverbondenheid, hebben wij 3 zetels kunnen redden. Para hebben wij gered, want zonder die samenwerking zou die zetel naar de NDP teruggaan. In Wanica, als wij individueel zou werken, dus PL apart en ABOP apart, zou nog ABOP, nog PLTL, doordat wij samenwerken, hebben wij die 1 zetel ook kunnen halen. Zo niet, zou die zetel ook naar de NDP gaan. U weet, NDP had 3 zetels, nu is NDP teruggevallen naar 1 zetel. Komen wij in hetzelfde. Zonder die samenwerking zouden wij ook die zetel niet krijgen. Met andere woorden, dus door die samenwerking hebben wij 3 zetels kunnen behouden, kunnen naar ons toe kunnen trekken. Anders zou die 3 zetels naar de NDP gaan. En dat betekent dat de NDP niet 16, maar 19 zou krijgen. En dat zou moeilijker voor ons zijn, want je weet hoe NDP is. Als NDP de mogelijkheid krijgt om dan hier en daar binnen te halen, dat hadden ze gedaan, ook in de jaren 90. Ja, maar nu zien we dat bepaalde van de mensen die de partij toen hadden verlaten, we horen dat die terug zijn bij de partij Luhur. Wie is allemaal terug, meneer Somoharjo? Nou, kijk, bij sommigen, bij onze trouwleden, is het niet zo goed overgekomen. Ik heb ze uitgelegd, luister. Niet dat wanneer ze terugkomen dat wij u gaan verwaarlozen. Niet dat wij ze als verloren zoon binnenhalen. Maar degenen die op ons hadden gestemd, ondanks de misleidingen, ondanks alle verleidingen, zijn toch gebleven, 15.000 stemmen, die gaan we blijven onderhouden. Die moeten we ervoor zorgen als partij dat die rechten bewaakt worden. Maar anderzijds hebben ze ook uitgelegd, we kunnen niet stationeren op 15.000. Willen we groeien, moeten we iedereen verwelkomen. Iedereen die wil terugkomen, niet op een of andere reden. Maar je weet, de partij is, partij is niet gestuurd op banen of op promoties opnemen, is op idealisme. Onze belangrijkste kracht is de sociale kracht. En dat moet ons van bewust zijn. Iedereen is welkom, maar ze moet niet van ons eisen, meneer, ik wil dat, ik wil dit niet. Voor wat, hoor wat. Je komt, je wil de partij helpen, je bent altijd welkom. Dat is de motto van de partij. Maar de mensen die dan trouw zijn gebleven, de mensen die loyaal en altijd met die stomvoeters, die gaan we niet verwaarlozen. Dat is dan de regel van de partij. Want feit bleef wel, de mensen die toen weg zijn gegaan, die werden gemarkeerd als overlopers. Die konden zich toen niet terugvinden in het idealisme van de partij Luhur, hebben toen de partij verlaten. Maar nu staan ze weer daar. Kan het terugkomen van deze mensen de partij Luhur niet schaden? Ja, men zou zo kunnen bekijken, maar wij als partij, wij als leden, geef de mensen, de stomvoeters, de mensen die trouw zijn, de garanties. We gaan u niet verwaarlozen. Wij gaan, zoals u aan ons trouw zijn, zullen wij ook trouw zijn. U hebt altijd de voorkeursbehandeling. We gaan niet omdat er nieuwe leden komen dat wij die voorkeurs geven en u gaat verwaarlozen. Nee, we gaan zoals we hebben afgesproken. U blijft altijd de persoon die dan de eerste rij van de partij zijn.
Dus het moet niet verwarren, meneer. Er komt een nieuwe partij, dan, omdat er nieuwe leden komen, gaan we de eerste verwaarlozen en kijken naar de tweede. Nee, zo gaan we niet werken. We gaan werken naar de volgorde. Wie eerst waren en wie trouw zijn, die gaan blijven. Maar die anderen die zijn gekomen, krijgen ook de garantie. Met ons samen zijn we veilig. Door samen te werken, kunnen we het partij opbouwen en groter maken. Ja, want bij de afgelopen verkiezingen, is het toch wel anders gegaan dan verwacht voor de Partij Lahore. Hoe gaat de Partij Lahore eraan werken dat de partij weer een beetje groeit naar zoals wij het ooit hebben gekend? Ja, het is voor het eerst in de geschiedenis van PL dat PL slechts maar één zetel heeft. Weet, PL is altijd boven de 5 zetels vanaf het bestaan van de partij. De tegenstanders heeft dan gebruik kunnen maken of misbruik kunnen maken van degene die dan graag misleid of verleid worden. Zodoende die splitsing, ik had u al verteld van, zonder die samenwerking met ABOP zou dan 3 zetels verloren gaan. Zeker 3 zetels. Komwijnen, Wanica en Para. En zelfs Nikeri. Gelukkig is die zetel naar VAP gegaan, maar als die zetel naar de NDP zou gaan, dan zou de NDP met 20 komen. Dat zou de NDP de grote zetel zijn, grote partij zijn. Het is de NDP gelukt om de PL te splitsen. Ja, nu moeten we ons herstellen. En hoe gaan we dat herstellen? We gaan naar de kernen toe. Ja, we gaan de kernen herstructureren. De kernen zodanig vormen dat eenheid belangrijk is. Ja, daar zijn we bezig. Dus niet alleen de kernen. We gaan ook onze partij, ik denk van de structuur van de partij, de partijraad, de vrouwenraad, de adviesraad, het totaal bestuur. Want je weet, over 3 jaar hebben wij weer een bestuursverkiezing. En dan zal ik als de huidige voorzitter de partij zodanig leiden bij het nieuwe bestuur, want ik ga niet deelnemen meer aan het bestuur, zit in het bestuur, die wordt dan overgedragen aan de jongeren. En daarom hopen wij dat de jongeren, vooral de versvoters, zich bij ons aansluiten. En dat kan alleen met idealen. We gaan de jongeren de nodige trainingen geven. Het is niet opbaar van meneer, als je bij partij komt, krijg je een baan. Als je bij partij komt, krijg je een benoeming. Nee, de idealen van de partij, dat is voor ons, dat heel hoog boven onze vaandel. Ja, is er veel werk aan de winkel vergeleken met... Nou, heel veel. Ja, want je ziet het. Wij zijn nu, het is nauwelijks 3 maanden na de verkiezing. We starten nu met de propaganda naar de komende verkiezing van 2025. Ja, goed. Ik heb u gevraagd, maar u hebt niet echt direct antwoord daarop. Wie is precies terug bij de partij? Herhalen? Wie van de mensen is precies terug bij de partij? Nou, er zijn prominenten die weg waren. Ik noem hem Chitten. Ja. Die was parlementariër van ons. Die ging naar de andere partij, samen met Sapoen. De heer Frank Sakimin, die was ook parlementariër samen met Tantiran. Die was op het podium van de NDP. Ja, ik zie mevrouw Lissem Gami, die was coördinator, was penningmeester van de partij, tweede penningmeester. Die zijn terug. Er zijn veel terug kandidaten die prominent zijn. Ik heb met mevrouw Chili Vervoer, die kandidaat was in para van de AVP. Met andere woorden, een partij die niet gestoeid op idealisme, zal altijd niet lang blijven. Ja, je ziet het, want kijk, zelfs Sapoen is nog weg van de AVP. Maar onze partij, we gaan alles doen dat de partij een gevestigd partij is. Dat wil zeggen, ook zonder Somohaji moet de partij blijven doorbestaan. Ja. Misschien een gevoelige vraag, maar vertrouwt u ze dan wel? De mensen die terug zijn gekomen? Ja, die mensen die terug. Ik heb de voorwaarde, meneer. Je moet helpen, de partij. Ja, want zoals je gewend bent, het moet niet vreemd meer voor u zijn dat u nu weer komt. Moet men niet meer iets zien van meneer, wie is dat? Of is dat een nieuwe lid? Nee. Maar dat wil niet zeggen, als u terugkomt, dat u automatisch lid bent. U moet weer gaan inschrijven, lid worden, aanvraag lidmaatschap. En die aanvraag wordt gebaloteerd, zoals bij normale aanvragen. Dus bij terugkomen van de partij, wordt niet automatisch lid van de partij. Je moet opnieuw aanvragen.
ik wil weer lid worden. Want toen u wegging, had u ook ons officieel een schrijver gezegd, meneer, ik bedank bij deze, met onmiddellijk ingang, ik verlaat de partij. Dus ook hetzelfde weer, als u van de NDP komt, of van HVB komt, of welke partij komt, dan moet u gewoon officieel schrijven. Meneer, ik ben niet meer van uw partij, ik sluit me aan bij de PL, want zoals u weet, ik kunt geen twee goden dienen. Je bent van, of je bent van PR of je bent van dat partij. En dat is nog gebeurd. Ja, er zijn weliswaar wat problemen bij de HVB, maar ze staan wel nog steeds daar als tegenhanger voor de Partij Lahore. Hoe wordt daarmee omgegaan? Wat dat betreft, we gaan kijken. Ik weet of HVB, we kunnen praten van bestaansrecht. Ze hebben wel gescoord, wat ik zeg, 7000 stemmen. Maar dat is dan eigenlijk gevoed door de NDP. Zoveel banen geven, zoveel beloften, zoveel pakketten, zoveel benoemingen. U hebt zelf gehoord van de minister van Binnenlandse Zaken dat meer dan 5000 banen, ja, of er geen plaats of plaats zijn, die worden dan gecreëerd voor hem. Contracten, ja, werkcontracten, meer dan 405 contracten. Dat zijn de voedingsbodem van de HVB. Maar nu dat niet meer is, verwachten wij dat de HVB het bestaansrecht niet meer zal hebben. Goed. Ik zou nog heel lang met u door willen praten, meneer Somohadjo. Het is een eer geweest dat om u vandaag als gast hier in de studio te hebben. Is er tot slot nog iets dat u aan de kijkers wil meegeven? Oh. Ja? Bedankt. Ik wil dan de totale gemeenschap dankzeggen. We zijn hier erkennelijk. Ondanks die moeilijke omstandigheden, die druk, dat de partij, dat het volk het geduld heeft kunnen opbrengen, het vertrouwen nog heeft in de regering. Dat is belangrijk voor ons. Dat er rust is, dat het volk de regering de gelegenheid geeft. Zoals u weet, de regering zelf is niet in staat om de rente te betalen van 60 miljoen. We zijn onder bijzonder financieel druk. We kijken naar de mogelijkheden en die rust die het volk heeft weten bewaren. Daar ben ik en de totale coalitie, het volk bijzonder dankbaar. Goed. Heel hartelijk bedankt, meneer Somohadjo.